Zandmolens komen ze aan. We zijn toch bijna aangelopen. Heel eventjes, 20 secondjes in die zandmolens. Even terughoren wie fijn dat het vandaag was. En daarna nog één keer helemaal los te gaan. Kom. Zie door hele onzin. Vroeger was die verbonden met een echte vaste lodensfijn. Dus die vaste lodensfijn zullen wie weet gewoon helemaal los. Het doen niet los, de lekos. We lopen wat hier is los. Maar ons weer kamer van moeders, vullen weer de kop. Als meteen dat het groot is, want als de loven kratsen lekker op die gedaan. Zussen dat nog als leven gelacht, wie komt helemaal los. Het doet niet los, de lekkers, wie lopen. Neemt ons daar aan het stuk en met gedaan zullen we de glazen klinken. Een hele begonnen z'n allen even de glazen heffen op de prachtige spektakel in de Kumpen. De lekkers, we loten hier even los, wat ons nu denken. We gaan hier los, en oliegans, de lekkers, we loten hier even los, wat ons nu denken. En wat vandaag geluk, hoe komt ons daar aan Heesburg. En met verdrag zullen we de glazen klinken. Dankjewel. Merci. En ik wil heel veel al het glazen op dat mooie 11 jaar.